Dus die hoort een stevige zuidwester hier op die Samar bij Starem. Ja, en dat geldt natuurlijk voor de scootjes. Maar in het watergebied wordt het stevig en we hier al een waarschuwing aan voor de watersporters. Maar joen en vannacht wordt het rustiger en laten we zien nooit waar. Joen en vannacht wollenprotte bewolking, misschien een licht buiken, maar meestal tijd toch aardig droeg. En verder hebben we door een temperatuur om en bij de 14, 15 graden heen. Nou, ik denk in het oosten, zuidoosten, zou het misschien nog zo'n 13 graden worden kunnen, maar dat is dan niet alles. En ik zei het al, het wordt vol rustiger. De wind komt uit het westen waai en die zal zwak of matig wezen. Nou, beter zijn zuidwest en west. En die wind krijgt 1 en 2 via de provincie. Dan krijgt 3, misschien nog een lichte fjouwer in het watergebied. En dan morgen. Een dag mooi meer zin als joort. Dat is positief. Maar er blijft toch wel een protte bewolking. En er is nog altijd een kans op een buiken vanuit de Noordzee. Woldzimmer temperaturen 21, 22 graden. Misschien wel 23 in het zuidesten van de provincie. De wind komt uit het westen waai en zal matig wezen dat nog steeds. En dan vooruitzien naar Manje, Ties en Wijze. Ja, het binnen 3 dagen op een richtje maar toch wel temperaturen om bij de 20 graden heen. Op Manje best nog wel kans op een buiken of een bui en een noordwestenwind matig en vrij krachtig. Tiese, een meest matige wind uit westelijke richting waai. En dan hebben we toch ook nog wel een bui of een buiken. En Wijze lijkt het een mindere dag te worden, maar betiden rein en dan een krachtige wind betiden uit het westen waai. We moeten Manje maar weer even in het waarschuwen.